Welkom allemaal. Mijn naam is Ramon Wolkenveld. Ik ben solotrompetist bij Philharmonie Zuid-Nederland. Welkom bij deze mini-masterclass. Dit is hem. Dit is mijn liefde, mijn machine. Dit is mijn werk. Voor heel veel mensen een hobby. En dat is het voor mij eigenlijk nog steeds. Deze trompet, daar sta ik mee op. Als wij hele lastige stukken spelen een week, dan blijft die muziek in je hoofd hangen en dan... dat kan soms heel naar zijn en dan begin je al 's ochtends vroeg en dan sta je op en dan denk je, oh jee, ik heb niet lekker gelegen of wat dan ook. Ik heb last van mijn rug, ik heb last van mijn nek. Hoe gaat het in godsnaam goed komen vandaag? Ik begin eigenlijk altijd met mijn lichaam te laten ontspannen. Gewoon ervoor zorgen dat mijn adem vrij is en dat ik kan blazen op de manier zoals ik dat graag wil. En daarbij zorg ik ervoor dat ik zoveel mogelijk pijnvrij ben, als het lukt. Ik kijk of ik, als ik een warme douche heb genomen, of mijn schouders ontspannen zijn. Ik mijn buik kan laten ademen, dat ik mijn buik kan ontspannen. En dan rij ik naar de zaal toe. Soms hier in Eindhoven, soms in Maastricht. Beide locaties, daar repeteren wij met het orkest. Wij hebben heel veel concerten. En ik zit heel veel in de auto. En in de auto begint mijn opwarming. Als ik dus 's ochtends wakker word en mijn lichaam is klaar ervoor, zorg ik dat mijn lippen dat ook zijn. Begin ik met kleine oefeningen, gewoon in de auto. Aanzetjes, buzzen noemen we dit, dus met de lippen of met het mondstuk. Ligt er altijd stiekem eentje in het dashboardkastje. En dan kleine oefeningetjes. Door. Misschien hebben jullie het gehoord, die noot die ik net met mijn lippen maakte, of met het mondstuk, kan ik dus eigenlijk al van voordat ik het instrument aan het mondstuk heb gezet, kan ik diezelfde noot spelen. Zo train ik het in kleine stapjes. Als ik dus zo 's ochtends vroeg onderweg ben, een uurtje in de auto zit, allemaal glijnoten om ervoor te zorgen dat die lippen relaxed en ontspannen zijn op het moment dat ik aankom bij de zaal. Dan is het grote moment aangebroken. Ik loop naar de kleedkamer, doe de tas open, het mondstuk vaak uit mijn broekzak, pak de trompet. En dan begin ik die eerste noten. En de eerste noten die blaas ik aan, zonder tong, alleen maar lucht. Zo doe ik dat een paar keer. Begin ik middenregister, midden G, soms een C. Weet je hoe mijn lippen voelen? En dan begin ik dat langzaam uit te breiden. Niet meteen heel hoog, niet meteen heel laag, niet te hard, zacht en relaxed. Alles relaxed. Hobby, blijft een hobby, hè, trompet spelen. Het is een hobby, het is als vissen. Lekker in je stoel, gooit je hengeltje uit, hè? Wachten tot ze happen. Dit ook. Zoals ik 's ochtends begin met
die ademhalingsoefeningen bijvoorbeeld. Dus dat in. Zo natuurlijk mogelijk. Natuurlijk heb je bij bepaalde noten meer lucht of snellere lucht of meer energie nodig vanuit je lichaam. Maar over het algemeen, en zeker bij het opwarmen, zo relaxed mogelijk. Dat probeer ik ook altijd te zijn als ik dan meteen al... Dan begin ik te knijpen en dan, als dat begin is, dan waar eindigt het dan? Alle moeilijke noten die je speelt, alle moeilijke stukken, die komen voort uit een relaxte blaas. Hoe relaxter je bent, lichamelijk, hoe relaxter je speelt. Geestelijk ook natuurlijk. Ik weet niet of dat gaat, niet altijd. Soms als je een moeilijke solo hebt of een moeilijk stukje moet spelen. Volgens mij is nagenoeg iedereen zenuwachtig. Ik ook, best wel vaak zelfs. Soms heb ik daar wat meer last van dan andere keren. Ik denk door veel te oefenen, de basisdingetjes te oefenen, de kleine nootjes te oefenen, bouw ik voor mezelf een bepaalde zekerheid in om de moeilijke stukken te spelen. Die basis is voor mij een hele belangrijke, dat de basis goed is. Dus is je lucht relaxed, blaas je op de juiste manier door die trompet heen. Daarnaast, als ik die relaxte oefeningen heb gedaan, door die lucht te laten stromen, gewoon die simpele noten, zonder tong, gaat het beginnen. Mijn tong die ga ik aan het werk zetten, door ervoor te zorgen dat die tong actief en voorin is, blijft mijn aanzet zo makkelijk mogelijk. Alles zo simpel mogelijk benaderen is een gezonde, zeker bij trompetspelen, want daar kan een hoop fout gaan. Door simpele nootjes. Je ziet dat ik tussendoor heel erg relaxed mijn adem probeer te blijven controleren. Ja. Nooit op slot zetten, nooit tussendoor het vasthouden. Hoe meer je het vasthoudt, hoe lastiger het begin wordt van je noot, van je blaas, van je aanzet. Door het vast te zetten, spanning te maken of het hier in je keel vast te zetten. Ik kan het niet. Knap als je het wel kunt. Die aanzet is het begin van een noot. Je hebt 1001 verschillende aanzetjes, manieren om aan te zetten. Als je een wat dikkere tong gebruikt, wat meer een D denkt, dan wordt die noot ook wat dikker, wat voller in de aanzet. Door hoe meer je ta zegt, hoe meer je die tong voorin houdt, hoe spitser je dat houdt, hoe feller die aanzet wordt. Dus dik, wat korter, op z'n allerkortst. Het is niet mooi, maar het is wel effectief om te trainen. Door die tong voorin te houden en ervoor te zorgen dat die lucht meteen erachteraan gaat, heb je over het algemeen fraaie aanzet. Dat plopje, een soort stuiterbal noemen ze het. Dus op het moment dat je ta, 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 dus denk een stuiterbal. Je ademt in, die stuiterbal gaat omhoog en op het moment dat hij de grond raakt, dat is het moment waar je tong is. Allemaal. Op die manier benaderen. Dat is voor mij het volgende onderdeel waar ik mee begin.
voor een repetitie bijvoorbeeld. Die aanzetjes. En daarna ga ik ervoor zorgen dat mijn lippen dat ik ze iets meer belast. Dat ik net ietsjes hoger ga, net ietsjes lager. Door bijvoorbeeld toonladders te spelen. Oersaai. Ik heb er als kind behoorlijk wat nachtmerries van gehad. Toonladders, ja. Maar ze zorgen er wel voor dat je ook de hoogte en de laagte in kunt. Ik begin altijd de toonladder van C bijvoorbeeld. Van laag naar hoog en terug. De volgende. En zo ga ik ze allemaal af. Ik neem steeds een halve toon hoger, totdat ik merk dat die ochtend dat het niet meer gaat. Dus als ik ben bijvoorbeeld aangekomen bij de hoge C en ik ga naar die daarboven. En ik merk, nou, ik weet niet of dat nu goed gaat, maar ik ga het proberen en dan gaan we de volgende stap uitleggen. Nou, het voelt wel een klein beetje geknepen in de hoogte. En dan ga ik oefenen door bijvoorbeeld ervoor te zorgen dat ik terug ga naar de basis. Die basis, de lucht, snel blazen, maar nog steeds relaxed. Door dat een paar keer te doen, alleen geen ambitieus maken. Gewoon tegen je mondstuk aanblazen zonder je lip al op de juiste plek te zetten. Door juist relaxed te blijven, alleen maar te blazen. En ervoor te zorgen dat je het als het ware naaapt. Dus hoe blaas je? Welke knopjes doe je in? Welke ventielen? Als je naar boven gaat, als je die hoogte in gaat. Zoiets ongeveer. En als je dat een paar keer gedaan hebt, dan doe je dat met je lippen. Nou, dat was al beter dan net. Mocht dat niet gaan, dat je denkt van, nou, ik heb een zware dag of dat is sowieso al een beetje je grens. Dan ga je steeds weer een stapje terug, dat halve toontje terug, tot waar het wel lekker voelt. Speel gewoon 10, 100 keer de noot. De noot die nog steeds fijn voelt en die fraai klinkt. Ook al is het een noot waar je wilt misschien nog wel veel hoger. Maar door juist op je limiet te spelen wat nog wel fijn voelt, daar train je het mee. Want als je dus bijvoorbeeld een hoge G makkelijk kunt spelen, maar de hoge G's heb je nog moeite mee. Speel 100 keer een hoge G. Leg de trompet weg, misschien niet 100 keer achter elkaar, maar leg de trompet weg een dag of wat dan ook, een uurtje. Probeer hem dan nog een keer naar de G's. En elke keer een half nootje vooruit, een half nootje hoger is een stap gewonnen. Zo ga je alle stapjes af totdat je niet meer kunt en het überhaupt helemaal niet meer nodig is om zo hoog te hoeven spelen. Ook de laagte. Ik vind laag eigenlijk misschien nog wel moeilijker dan hoog. Dat train ik dus ook. Die train ik wel chromatisch. Dus dat betekent als ik bijvoorbeeld bij die C begon, waar ik net ook op begon, maar dan omlaag, dan speel ik hem chromatisch omlaag. Alle halve noten raken die ertussen zitten. En weer terug. Door juist veel te blazen over die chromatische toonladder heen, de laagte in, zorgt ervoor dat die noten vol blijven klinken in de laagte. Halve toon lager. En dat doe ik tot de lage vies. Ik vind laag spelen echt veel lastiger dan hoog. Maar hij kwam eruit. Zo, dat is ongeveer een beetje de range,
de afstanden die we spelen met de trompet. Er zijn stukjes in het orkest waar je nog wel veel hoger en soms ook veel lager moet. Lager zijn pedaalnoten. Die hoef je over het algemeen niet te spelen, maar ze zijn wel leuk om te oefenen. Die gaan als volgt. Die lage F, die do, die do, die zit eigenlijk helemaal niet op de trompet. Maar door hem juist naar laag te blazen, dus om laag te duwen, kun je hem wel spelen. En het is een goede oefening. Ik gebruik hem best vaak om ervoor te zorgen dat die lippen relaxed blijven trillen. Je kan nog veel lager. Kijk of het lukt vandaag. Die niet. Maar jullie snappen het principe. Zo laag als dat je oefent, zo relaxed dat je lippen wordt. En dat is ook de manier waarop ik de hoogte inga. Dus die. Dat relaxte gevoel in die lage noten, dat gebruik ik ook in de hoogte, zoveel mogelijk. Door. Die noot, die hoge D die ik net speelde, die heeft natuurlijk meer energie nodig. Die heeft meer snelheid nodig van de lucht. Maar op het moment dat ik hem juist ga benaderen als een hoge noot in de zin van... Daar zit hij, ik moet het vastzetten. Gaat hij altijd minder mooi van klinken dan dat je denkt... Oké, ik moet juist inademen, ik denk hem laag. Nog steeds op lucht, op snelle lucht. Dan kun je een zaal vullen, net als deze. Nog een leuk ding om te oefenen is tongslag. Tongslag is, voor de mensen die het niet kennen, een manier waar we noten snel mee achter elkaar kunnen aanzetten. Je hebt 2 verschillende tongslagmanieren. Dat is een dubbel en een trippel tongslag. Normaal gesproken, als je aanzet, noemen we dat enkel. En dan is het woordje ta. Ta, ta, ta. Dus ta, ta, ta. Je zegt maar 1 keer, je gebruikt maar 1 keer je tong. Met het puntje van je tong. Door het woord ta, ka, ta, ka, ta, ka te zeggen. En dat te gebruiken met lucht door je trompet. Maak je je tong eigenlijk dubbel zo snel. Want op een gegeven moment houdt het op met de noten zo snel mogelijk achter elkaar aanzetten. Dat is nog enkel. Ta, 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 maar heel veel sneller gaat niet lukken. Misschien een beetje. Op een gegeven moment houdt dat op. En dan switch je naar die taka, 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 tam. Dat kun je dus bijna 2 keer zo snel. Door het woordje taka, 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 taka te denken, dat te blazen. Als oefening bijvoorbeeld dit. Gewoon door de trompet heen blazen, zonder embouchure, weer hetzelfde als net. Train je dat. De volgende stap is die noot wel spelen. En dan die taka zo langzaam mogelijk te spelen. Maar ze moeten zoveel mogelijk op elkaar lijken. Dus die K moet zo veel mogelijk hetzelfde klinken als aanzet als die ta. Het is niet makkelijk, maar door het langzaam te trainen wordt het snel veel makkelijker. Dat is een beetje wat ik het snelste kan. En dan hadden we ook nog de trippeltongslag. Dan zeg je 2 keer de ta en daarna 1 keer k. Door die te gebruiken kun je misschien nog een beetje sneller. Dus
tatakata, tatakata. Oefenen weer met alleen de lucht. Door deze ook net zo langzaam te oefenen, kijk of je ze ook zoveel mogelijk op elkaar kan laten klinken. Dus dat ze zoveel mogelijk hetzelfde klinken. Train je het om een mooi en geleidelijk te spelen als je wat sneller speelt. Ta, ta, ka, ta, ta, ka, ta. Op die manier. Steeds een beetje sneller. Dat is ook wel echt een beetje mijn max hoor. En die tataka is dus de trippeltongslag. Ik heb het jullie gezegd, het was in een vogelvlucht. Dit was een mini masterclass. Er zijn ontzettend veel andere aspecten van het trompetspelen wat we nog kunnen behandelen. Er werd me verteld dat ik een kwartiertje mocht praten. Volgens mij zijn we er ongeveer wel aan. Nogmaals, er zijn zo ontzettend veel aspecten die we nu niet hebben besproken over hoe je een grote klank moet maken, hoe je juist een kleine klank maakt. Dynamiek, hoe pak je de zaal in, hoe speel je keihard, maar toch mooi. Of hoe speel je zacht, want dat is ook niet makkelijk. Maar wellicht is dat voor een volgende keer. Bij deze sluit ik in ieder geval deze masterclass af. En hoop ik jullie snel te zien in het nieuwe seizoen bij een van onze concerten. Dankjewel.